Wist je wel dat er een man in het bos bent? Yeah, right. Ook kan niet plan zijn dit niet. Ja, en ik zei correct dat het spittig is dat de mensen net maar in de natuur leven kunnen. Volgens mij leef je de vierste volle mensen in de natuur. Al die vluchtelingen die terug Europa zwalkje. Ik ga er doen uittocht. Ik zal hem helpen. Wat zou dit niet verkrachten? Of een van de yes of zo? Ga je medicijn nodig? Die staat rij van deze en doet ze. Dan ben je wel mooi de lul. Door haar stond staan, dat wist ik net. En nou oprotten! Hebben we een deal? Ik hou je poort op de steervader. Waarom zoek ik aan? Maar hoe moet het nou verder al je? Je moet die Oosterbank bang maken. Ga die lafhand kapot maken. Rood van mij maar in de hel! Gadverdamme, het is bloed!